Mediteert? Ja, natuurlijk. Ja. En is het ook zo dat u gedurende de gewone dag u ook wel het licht kan herinneren steeds? Dat gaat steeds meer doorwerken. Hè. In het begin is het inderdaad, ja, je werkt naar buiten, maar je begint de dag met bepaalde meditaties en je eindigt de dag daarmee. Hè. Dus je gaat al je werk in met een zekere afgestemdheid. Dat zijn ook ademhalingsoefeningen, dus je adem wordt ritmisch gemaakt, gezuiverd en dat is heel, heel heilzaam. Daar voel je wel bij. Goed begin van de dag. Constructief ritme, dat is ook belangrijk. Ons ritme is zo, bepaalt zo hoe de dingen gaan. Mm-hmm. Dus dat blijft, maar daar komt dan al die drukte van die buitenwereld natuurlijk. Dus het is moeilijk om dat steeds vast te houden. Mm-hmm. Maar op een duur leer je wel, als je merkt dat je toch een beetje te veel daar allemaal meegesleept wordt, om eens even voor jezelf een ogenblik te nemen van afstemming, laat ik het zo noemen. Meditatie kan ik dat nog niet noemen. Maar afstemmen, dat je eens even denkt aan die sfeer waar je in geleefd hebt. Een bepaalde woord misschien eens even te herhalen, een bepaald gebed. En dan raak je weer afgestemd. En hoe langer je dat nu doet en hoe meer je erin komt, hoe verder je met die oefeningen komt, hoe meer dat eigenlijk gewoon blijft doorstralen in je leven. En is het een geluksgevoel? Absoluut, ja. Absoluut. Maar ja, een beetje een ander soort geluk natuurlijk. Een geluk wat juist losstaat, ja, van al het uiterlijke. Waar je je zo gemakkelijk aan hecht. Maar waar de soefie leert, ja, gebruik het. Maar wees er niet afhankelijk van. Nu zijn er heel veel mensen die dan denken, oh, dus je bent onverschillig. Maar waarschijnlijk, ja, bedoelt u, nee, als er dan iets zich aandient in het leven, hecht je dan wel op het moment, of niet? Nou, kijk, niet onverschillig in de zin dat je niet meeleeft met mensen. Precies. Integendeel, je gaat juist steeds meer meeleven. Mm-hmm. Dat heb ik het mooie hiervan gevonden. Ik ben natuurlijk helemaal een denker, hè? Ja. En niet zozeer een voeler. Mm-hmm. Maar ik heb juist ook door die oefeningen, denk ik, mijn gevoel ook steeds meer ontwikkeld. En steeds meer geleerd om met mijn eigen gevoel te ontwikkelen, maar ook met andere mensen mee te leven. En dat maakt het leven ook natuurlijk veel rijker en veel mooier. En dan kun je ook makkelijker die harmonie bereiken waar het mij altijd om is gegaan. Dat vind ik juist in dat samengaan van innerlijk en uiterlijk leven, vind ik harmonie bereiken met de mensen om je heen, met de omstandigheden, ja, met je eigen ideaal, hè, met het goddelijke en je aardse verlangens, allemaal in harmonie te brengen. Dat vind ik een prachtig, prachtig ideaal. Hè. Daar heb je natuurlijk die liefde voor nodig. En dan heeft hij naar het gaan gezegd, ik breng een boodschap van liefde, harmonie en schoonheid. Wow. Je hebt liefde, meeleven nodig om andere mensen te begrijpen en te kunnen uitreiken naar mensen. Daarmee bouw je harmonie en harmonie schept schoonheid. Prachtig. Ja. Want u heeft een tekst, hè, van Inyat Gaan. Ja. Kunt u vertellen waarom deze tekst? Nou, die... ja, dat sluit hier direct aan eigenlijk. Hè. Mm-hmm. Want daar zegt hij naar het gaan juist. Dat soefisme is de religie van het hart. En dat is heel belangrijk natuurlijk, want in deze tijd zijn we zo rationalistisch vaak. De mensen denken zo geweldig en natuurlijk worden meegesleept in hartstochten. Maar de religie van het hart, dat zijn de diepere gevoelens van het hart. Dat innerlijke licht, die liefde waarmee je naar mensen uitgaat en waarmee die harmonie bouwt. En dat is dus heel wezenlijk voor het soefisme. Zal ik dat stukje, het eind van dit hoofdstuk uit de eenheid van religieuze idealen dan even mogen voorlezen? De Soefi-boodschap geeft geen nieuwe wet. Zij wekt bij de mensheid de geest van broederschap. Met verdraagzaamheid van een ieder voor de religie van de ander. Met vergiffenis van een ieder voor de fouten van de ander. Zij onderwijst nadenkendheid en consideratie om daardoor harmonie in het leven te scheppen en te bewaren. Zij leert te dienen en zich nuttig te maken
Want dat alleen kan het leven in de wereld vruchtbaar maken. En daarin ligt de bevrediging van elke ziel. Nu heeft u zelf het woord inschikkelijkheid vervangen door consideratie. Ja. Waarom? Nou, ik vond dat geen goede vertaling, want in de Engelse tekst, en dat is natuurlijk de oorspronkelijke tekst van die naadgaan, staat consideration. Ja, ja. En consideration is niet inschikkelijkheid. Want consideratie is het bekijken van de ander, bezien van de ander en ontzien van de ander in zijn gevoeligheden enzovoorts. En het hoeft niet te betekenen inschikkelijkheid in de zin van, nou ja, ik ga wel opzij. Hè. Dat komt eruit voort als je een bepaald gevoel bij de ander wil ontzien. Maar inschikkelijkheid vind ik mij te veel suggereren dat je alleen maar je terugtrekt voor die ander. Ja. En harmonie is meer, want daar ben je zelf. Dat is er ook. En die ander is er. Ja. En goede harmonie vraagt ook kracht. Niet alleen maar toegeven. Ja. Je moet bepaalde beperkingen in jezelf, egoïstische kanten, kunnen overwinnen om die ander te begrijpen en tegemoet te komen. Maar er zijn diepere dingen in jezelf waar je juist voor moet staan. En die je moet uitdragen en waar je moet proberen het grip van die ander voor te krijgen. Dat is harmonie. Mooi. Ja. Denkt u dat de mens ooit deze woorden zal verstaan? Ik denk dat heel veel mensen toch in hun hart daarnaar verlangen. Mm-hmm. En het leven is moeilijk en er ontstaan veel conflicten. Maar ieder zal ervaren dat een conflict pijn is in het hart. Hoe meer je daarover doorgaat, hoe pijnlijker het wordt. Sophie ziet het als gif in het hart. Dus er is een verlangen in alle mensen om tot harmonie te komen. En is niet liefde wat de mensen het meest verlangen, dan vaak op de meer aardse manier van hartstocht. Maar daar kun je ook bovenuit komen. Mm-hmm. Naar een werkelijke, diepere liefde. Mm-hmm. Dus het verlangen leeft overal. Het wordt maar zeer gedeeltelijk bevredigd. Maar hoe meer de mensen gaan begrijpen dat ze die schat in zich hebben en daar gaan werken, hoe meer de hele maatschappij en onze cultuur kan doordringen. Ja. Niet alleen in één land, maar ook internationaal. Maar heeft u in die zin hoop? Ja, absoluut. Onder die oppervlakte van het leven met als een chaos en verwarring zie ik een onderstroom. Ja. Een spirituele onderstroom. En dat maakt mij optimistisch. En zo'n tekst, is die ook, zou die ook de politiek ten goede kunnen komen? Natuurlijk, natuurlijk. Erg belangrijk dat juist ook politici, leidende persoonlijkheden met een EI dan, dat die daardoor geïnspireerd worden. Die behoefteladder die u nu beschrijft van een individueel mens, is dat ook op de mensheid als geheel van toepassing? Dus dat het technisch en wordt steeds beter met ons gaat, dus uiteindelijk worden we spiritueler in de wereld? Dat denk ik. Dat denk ik, maar dat is natuurlijk een heel langzaam proces. Maar ik zie daar wel een ontwikkeling in. Ja? Zeer zeker. We zien natuurlijk in de wereldgeschiedenis daar een golfbeweging. Je kunt eigenlijk zien dat vaak in zo'n tijd van chaos, dan is er een nieuwe religie ontstaan. Dan komt er een grote verlichte geest, een boodschapper die sticht een nieuwe religie. En zo'n religie die heeft tijd nodig, mensen moeten dat leren kennen. Langzamerhand komen steeds meer volgelingen, aanhangers. Dat gaat een harmonische maatschappij scheppen. Op een gegeven moment raakt dat dan weer meer bedekt, doordat mensen altijd de schoonheid van zo'n religie beter willen gaan uitleggen, willen vastleggen, ze willen het verstandelijk begrijpen, kunnen vasthouden. Ja. En die boodschap gaat juist het verstand te boven. Dus als je dat al te verstandelijk in dogma's, dan raakt het bedekt. Ja. Verliest het zijn inspiratie. En daar zitten we nu in. Ja. Ja.
Dus het is steeds weer het zoeken naar die harmonie. Maar toch zie ik door die lijn heen natuurlijk een grote ontwikkeling. Want wat hebben we niet bereikt op het terrein van techniek en wetenschap, dat nog nooit vertoond. Ja. Dat geeft geweldige mogelijkheden, ook enorme gevaren. Dus des te nodiger nu dat die inspiratie erbij komt om dit allemaal goed te gebruiken. Ja. Heeft u ook een idee hoe u zal sterven? Wat u dan... voor ogen had? Ik weet niet hoe ik zal sterven. Nee, dat weet je niet. Maar ik weet natuurlijk wel dat, althans, ik ben overtuigd dat niet alles daarbij ophoudt. Mm-hmm. Want die schat, dat is een leven dat doorgaat. Dus de Soefi ziet de dood alleen als het achterlaten van het lichaam, als een jas die versleten is. Die werkt niet meer. De ziel leeft verder met de hele psyche. Dat wil zeggen, alle gedachten en gevoelens die je in je geheugen vasthoudt, dat neem je mee. Daar leef je in dat hiernamaals. En dan moet je verder mee werken. Dat gaat allemaal door. Dus juist het verlangen naar het licht gaat ook door. En daarom vind ik het heel belangrijk, als je dat kunt, om voordat je sterft ook in meditatie te zijn en je daarop te richten. En ik heb dus, toen mijn vrouw stervende was, heb ik bij haar gezeten. En dan heb ik een van de belangrijkste soefie-oefeningen voor haar gedaan. Bepaalde heilige woorden die dat idee geven. Het idee, alleen God bestaat. Het enige werkelijke, het enige wezen. En dat kon zij, ze kon niet meer spreken, maar dat kon ze helemaal meeleven. En daarin is ze overleden. Het was buitengewoon mooi om wat te zien. Omdat eerst die adem heel moeizaam was, dan werd die adem langzaam ontspannen. En steeds zachter. En toen blies ze de laatste adem uit, zoals we dan zeggen. En die adem is je leven. Daarom is ademhaling ook in de geestelijke ontwikkeling zo belangrijk. Door die adem kun je het contact met het licht ook beter krijgen. Het is eigenlijk een kanaal. Het is niet alleen fysiek belangrijk, het is ook geestelijk belangrijk. Met iedere ademhaling neem je eigenlijk iets van het goddelijk licht en leven in je op. Als je daaraan denkt, dan wordt die ademhaling ook heel bijzonder, heel rijk. Dus ik hoop dat mij dat ook zal lukken. En wat is het laatste oordeel? Het oordeel, zegt hij na het gaan, komt uit je eigen hart. Want daar is het goddelijke. Mm-hmm. Daar werkt het. Dan moet je hopen dat je vergiffenis krijgt. Dat je ziet dat daar verkeerde dingen zijn geweest. Daar word je veel meer van bewust. Je beleeft wat je andere mensen hebt aangedaan, of wat je ergens in een organisatie verkeerd hebt gedaan. Je beleeft het. En je wil daar bovenuit stijgen. Dan moet je ook in je hart om vergiffenis vragen. Je kunt op aarde daar niets meer aan doen. Maar je kunt altijd vergiffenis vragen. En vroeg of laat komt die ook. Want het mooie is van deze hele visie, dat voor ieder mens, hoe slecht die ook geweest is, toch het zoeken naar het licht komt. Heeft hij het hier niet gevonden, dan gaat het verlangen daar ontstaan. Maar hij moet een heleboel overwinnen. Want hemel en hel is alleen maar wat we in ons eigen hart hebben opgebouwd. We bouwen daar een hemel, als we harmonie scheppen, als we liefdevol zijn geweest, mensen hebben geholpen. En we bouwen daar een hel op, als we slecht zijn geweest en mensen pijn hebben gedaan. En we verlangen om tot zuiverheid te komen, tot het licht te komen. Dat kan een heel moeilijk proces zijn. Maar dat komt onvermijdelijk. Mm-hmm. Voor
ook de meest slechte mensen. Want ze zijn in de diepte, heel diep verborgen, zijn ze licht. En ze moeten dus opgaan in het ene licht.